belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De rechter heeft importeurs en groothandelaren van geneesmiddelen op Curaçao gisteren in de rechtbank op geen enkele manier gelijk gegeven. Ze waren in beroep gegaan tegen de ministeriële regeling maximumprijzen geneesmiddelen die in 2019 is vastgesteld. Volgens de importeurs is die regeling onterecht. De rechter ging daar niet in mee. Sterker nog, de rechter stelde dat de medicijnen op Curaçao relatief gezien hoog zijn. Zelfs ongeveer het dubbele van die op Aruba of in Nederland. Het staat de overheid vrij om bepaalde maximumtarieven in te stellen. Politicus Luigi Van Eijten heeft gisteren aangifte gedaan vanwege een doodsbedreiging. Op Facebook kreeg hij een doodsbedreiging van iemand die in Nederland woont. Het gaat volgens Van Eijten om zijn bemoeienis met de zaak tegen minister van Financiën Javier Silvania. Van Eijten had een brief gestuurd aan de voorzitter van het parlement hierover en dat leverde hem, volgens eigen zeggen, de doodsbedreiging op. Omdat het niet de eerste keer is dat hij zo'n bedreiging heeft gekregen, heeft hij aangifte gedaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De fractie van de partij MAN laat weten het niet eens te zijn met het gedrag van minister van Financiën Javier Silvania. De partij laat weten dat ze het niet eens zijn met de wijze waarop Silvania met zijn personeel omgaat. Twee beveiligers hebben geklaagd over de wijze waarop Silvania hen bejegent. Volgens de MAN moeten ministers staan voor normen en waarden in de samenleving. Er is sprake van een Wild West situatie rond de tarieven van de taxis op Curaçao. Er zijn geen vaste tarieven en klanten weten vaak niet waar ze aan toe zijn. De Sociaal-Economische Raad laat weten dat ze voorstander zijn van het introduceren van een vaste tarieven, zodat iedereen weet hoeveel ze moeten betalen als ze in een taxi stappen. Op Curaçao werd op 2 juni 2020 een ondernemer overvallen ter hoogte van de PSB-bank naast het Goisco-gebouw. Het gaat om de eigenaar van de TOEIO-loterij. Bij de overval werd bijna 200.000 gulden buitgemaakt. Gisteren stonden 2 vrouwen terecht. Volgens het Openbaar Ministerie zijn ze betrokken bij de overval, maar de rechter ziet niet voldoende bewijs daarvoor. Daarom werden de 2 vrouwen van 23 jaar vrijgesproken. Milieuorganisatie Greenforce heeft een onderhoudsbeurt gegeven aan zijn recyclecenter die op de parkeerplaats van de Van den Twil supermarkt op Zeelandia staat. In 2015 ging het eerste recyclecenter voor de consument op Curaçao open. Een jaar later werd de opvang vergroot. Nu is het hele recyclecenter hernieuwd en dat was broodnodig, aldus Greenforce. Volgens Greenforce kan nu op deze manier het meest bezochte recyclepunt van Curaçao weer enige tijd vooruit. Curaçao heeft een goudmijn aan goede voetballers. Dat schrijft Elton Pepi Solveran vandaag in de Extra. Hij noemt onder meer de PSV-talenten Armando Obispo en Tariq Bodak en ook Quinten Timber bij Ajax. Maar zo zijn er nog veel meer goede spelers en daarom moet Curaçao hoog kunnen eindigen bij de Nations League en bij de Gold Cup, aldus Solveran. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.